Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa, Bhaijo, Kromo, Wato, Lucien, Rinaldo, wala mala. En Yusuf Sranan San E Psa deni forosi gadri achtertuin wis pede. We bari odi. We baro di Noord-Komit Zuid, Oost-Komit West, wins pede mama Sranan. Dafi kakayesi, teki ai, Luku San E Psa in you, mama Sranan. En mis don janga para Ruth. Ja, mas Gambo tide, liksa mas Gambo takiba, mis danga Gambo. Ja, en tide wakcha den tori precies van den sande, pamirmang. Maar ja, volgens mij bien, maar bar ala desmang ori na trasi, ala diaspora, ala serenamang trasi, bar dewa ori, en we actie de harde banyi de sturu, voor Arki den prenspari tori, omdat tide, we moestak bepaalde tori, omdat we dat bepaalde politicus in Sernang, het tak bepaalde sani, maar mij vergiti, afvalide, sare masref doe, en sare man kan doen, anders maar Gambo. Asasan de wanchere jaso. Mi grandma ba wansane taki. Soort foro teji taki koye tini. Dus dat ie? Nee toch? Nee. Ano taki. So, we masara Rusland. Mio kar wala mala. Masara Rusland. Masara Vasseur. Masara Jep mi brarus. Jim Hok. Masara Jim Hok. Masara par meser. Ala de manat zo. Wala mala de lever kritiek no ti dena day nowadays. Taki de mij schaf a subsidie voor stroom af. Daarmee bedoel taki unom kolerna na Sasa, Bhaijo, Kromo, Lucien nga desma dati Lucenda trasani. Omdat a regering taki imshasani want apchimang e paya stroom. Ja? Maar biji bedrijf. E paya seref tarief toe. Je verstand. Dus dat ie. Dat de mij pay, dat de mij baka yu nga yu eji fatu. En no a regering tak suma skouru baradina e muster trowe. Dat natori mas Gambo. Je verstand. En yu di abjuk ti huishouden, yu moest go let op tapisani. Braroti no ka lek de baradanga Ja. sa uit. Ja, Over dat- fadesman go omanga stroom. Omdat mas Gambo, volgens mij gaat dat patoe dat ie. Daarmee Luku in Rusland. Ja. Jim Hok. Ala de manati ben de minister voor natuurlijke hulpbronnen. Juist. Twee, abbiamo voor de no. Ja. Je begrijpt ook. De Luku dat die de manat met de in een regering. Dat de man bij dikati voor kong nang atodisi. Terwijl een regering die onder leiding van Santoki. Juist. Toch? Mhm. En je ziet nou, abbiamo voor dat Ja. na ministerie. Ja. De man dikati no tak hier no. Asamus hoop no. Ja. Moest corrigeren sanati. Ja. En in het audisi mas Gambo. Leksa president Santoki tak hier. Minego rokoja komende verkiezing. Nee. We proberen zitten sang van moesde. Dus dat want dat judo kon bakamang efi kisa kanshara. Natuurlijk. Tak dati. Ja. Dan ya bi foro ko conform disi. Ja. No so yo broken baka. Ja. Lek fa de broka twee takte. Juist. I verstaan. Ja. Zo, maar we gwen moro Ja. fara. Dus, Anga- dus je begrijpt, Master Gambo, dat Master Rusland in leg uit takieren. No. Eigenlijk als subsidies aan die, de man in het snel, omdat allemaal Luku in een regio, de man tak een regio takieren. No. Uno ja in Sernang, we bij tumsi weinig stroom. Ja. En als salaris uno de weinig. Maar die man, dus mijn Luku net horen zo, Master. Die man bij de machtscentrum. Ja. Alle de man zo de leg uit. Ja. Zij de man bij zit atorati ook als salaris. Ja. Alles aan de man kan zitten, toch? So maar jere jaso. Mite me tak de san me tak de lek fa de de. Mina yasi, mina trobi. Wispe grama de me chiseng. Ja. I verstaan no man takelek van mi taken. I sabi toch. Ja. Maar wispe grama de me chis gramang. Je verstaan. So, dan mi fen taki. A regering die aantaki. Anga vakbond ogos don taki. Dus in om ko soet faya ke trowe oli tapa faya. A regering tak enanga a vakbeweging ogos don taki. Luku fademan ka luku wan belasting schijf tori fu skoi fasani.
dat we ruimte en defi payas Ja. Dat awang. Ook dat naar het bedrijfsleven ook toe voor Luku, want allemaal bari. Ja. Je verstaan. Maar regeren horen me voor. Nee. Als die aantakeren naar allemaal moest doen naar tafra, want dan nog een wedwing. Want deze president is geen dictator. Nee. Je verstaan. Ja. A man een democrat in hart en nieren. Dus daarmee zit hij, daarmee allemaal moest konji en mening kon liever en bijdragen. In ons daar zei. En die kritiek nog maar. En die kritiek. Maar dat is makkelijker, hè? Dat kan makkelijk. Ja, dat is makkelijk. Dat zei wani. Ja. En ze zijn zwartkijkers. Dus dat is er Gambo. Je verstaan. Maar regeren die en Luku ook toepje morofara. Hij regeren tak hier no. We begin, want ama begin ba na Ja. koopkrachtversterking van 1800 golo. Juist. En een afspraak dat we maken dat hier no maybe hier 18, de mo lukken baka. Ja. De mo gomoro. Ja. 18 nach pai de stroom, De vaste waterlijn. lasten. Juist. Dus Anofigo play Dat Biti die- Boda. En ook KFC. cambio. Cambio. Anga de Sandati. Anga de Sandati. Nee. A money dati na fiu kan zeta libi omdat de man de bezig is herstel aan Ja. economie. Dat je moest man go mee en ook to fi serefi dem Luku zei kan doen. Na leksawe taki. Ja. Lante waka 500 meter. Je waka tra 500 meter komiti palanti. Ja. Dat we zeta tori. Maar apropos, ala de man die kari. Ja. A subsidie die de man bij subsidieer. In verstand de man bij subsidieer bij die bedrijf. Ja. Tien bedrijf. Ja. De normale huishouden. Ja. De man bij subsidiëren. Ik kan tegen me om mena paiman fulanti dena EBS. Mek desma verstaan dat we lezen. Hier moet je leggen uit. Volgens mij tak asanati. Dat je begrijpt dat bepaalde bedrijven, SWM, Ja, alle de lanti, kantoren zeker stroom, ja, de atoso, ja, dan bepaalde bedrijven, lantitori, ja. ne pa EBS. De parastatal. De man ne pa EBS. De man heeft pai EBS. De man was zo staan verreken. Ja. Maar ja, omeni, dat exact uno sa maar, boemvoeren de man pa EBS. Ik raad het op. Maar mijn actie was aan. A straat fire de leti. Suma moest dek dati. Asanati moet hij zeggen eerlijk, na lanti moest dekking. Ja. Want na lanti is die opdracht na EBS dat hier no Pot fire dape. wat via dat ja bepaalde via het ministerie. Ja. Dat EBS in principe moet kiezen als is lanti, maar lanti leg uit dat hier no maar voor rekenen aan jou. Zo. Je begrijpt toch? Ja. Dus Sasa ne Europa. Maar if me verrekenen aan jou, Mhm. dan me tang je ginomo. Dan milek lanti no ma baka. Da wo boroko. Maar dat na tori, ja dat heeft zeggen EBS no toch? Ja. EBS doen dat EBS moest bij voor staatsolie, Ja. diesel. A diesel. EBS moest, alles aan EBS moest bij. Dus uiteindelijk bij een kant EBS de mijn bemerking. De man merkt EBS. Zo, maar je redt zo. Ook toe a gasstory toch. Want die masara van circo. Fosuma. Brarot vertel maar Want toch. hier no mas dat sam misabi. Mi beuro dat toch? Juist. Dus misap saip sa dat. Fos NDP. Ja. Ik abra. Ja. Dan misabete. Mhm. Dan a gasbote ikona ogana. Ja. Livorno. Ja. Dan mijn livra gas. Ja. Dan we pay cash. Contant. Contant. Dus pai man no de. Nien. We En pay. daarna na Sasa Bhaijo Kromo beka bor vrij. Ja natuurlijk. We Ja. pay. Want asensi bede. Ja. IBS de man be ko schatter IBS het. Nee. Dus die atra regering ko NDP ko. Ja. Dat de man doe een paar tori dape. En dat man pot. Ja. Masara van sir. Meser be dape toe. Meser be dape Alla de toe. man be dape. De je begreep samsa. Dus dan nou, dan meneer Vasseur go met je eji contract. Alla de torati. Pour de man die bechara gasko bunkopu. Ja, alla de Dus dan torati. nou, Hey. da ama lekwan ne fama orji lanti ne kitak berenji desma. Ja, Terwijl ja. die de aan de macht. Ja, ja. En dat nog kan. Maar je ziet nou is deze het aquí. Ja. Je ziet dat er schreef man die zie. En me kip bar. Want meneer Hawk. Ja. Jim Hawk. Ja. Be sabatori. Ama ja toch. Awa be de minister dat betok. Ja. Dat je dat kan je palu se voor job ook dat hier no. Safe sa. Maar na de sandisi de bem corrigeer die de na macht. Ja, want atendi ikotek a koers voor twee takten. Mhm. I verstaan Ja. toch? De bem saptaki
alibi be betere. Ja. Ibe ka duwa losani. Ja. Lek jongwang. Ja. Lek middenstand. Want dan middenstand be kombaka toch? Ja. Ibe ka duwa losani. Ja. En dat tebe voerde san dis door sa regeren die se voer door. Ja. Don no baba e dati dis ti dena dei. Ja. Maar wans ma mus op of doen. Ja, natuurlijk. Maar je ziet dat hier politiek na politiek. En daarom wordt dat gaan volgen, toch? Politicus, de man no de na tormoro. Ja. Daarom heb ik een puinhoop vastzaak. Ja. Dan nodig dat ik dat jere no, mina engel. Ja. Mio zitten junu. Dus in principe, at dis no boom. Maar Rusland heeft dat ook toe. Dat jere no. Alle de sapsa na a economie be slecht doen. Ja. Maar je bent na san toch? Ja. Je bent ziet toch? Ibe si sa bon Je bent ziet koto. san slecht toch? Zij de juno corrigeer. En morgen vallen je bent dena die santo kita cabra toch? Ja. Santo kita jere no. Mi moest ik mi mati mee. Ja. Rusland. Ja, want abop no be wani. Juist, met de kama mee. Maar na die doe na sanik ba. Tebi ka sora ma tuta jere disnatori. Maar die juk moto. Da ye si de sani. Deze alasane. Nee, jere ja de malek Rusland. Alek te play bakau so voetbal. Ja, De fino chis play of de mas isaka. ja. Ino mamoro. Ja. De moto. Ja. De karakja tegen partij. Dus dat die toch. Dat nou een vaarlijke ladji sani. Dus dat die. Maar daarom, was er Gambo, toch met Luku voetak de tori zien, maar me want aan afvolk, omdat afvolk opai chisomoros tru. Zo. Dat is zo. Dat mi vanuit dat programma is dat met de afvolk dat jaren no. Sayu moest doen, belangrijk jiu, Ja. is alamun if a kan, if a de mogelijk jiu meter stand door. Ja. Alleen zij doen, je moest bel IBS op, want dat minus een prijs was aan Europa direct. Bel IBS op, ik dacht 175, Ja. de actie, de informatie, welke periode, want dat zijn door een periode toch? Ja, periode. Dus ik ben gewoon uit dat, if je dan, nou, dat zie, een periode de 12e Ja. heb je door, attrasie Ja. naar de 10e. Ja. Maar je bel op, dat je die aansluitnummer door, Ja. Aan een meterstand. nee, eerst je aansluitnummer, Ja. om te vragen, welke periode je moest je op. Oh ja, nog meer begrepen dus sani. je bel eens op, tegen maar dat ik aansluitnummer aan dat. Welke periode? Ja. Dat te allemaal tegen de 20ste. Ja, de Kwa zorg mura dat die- den 20ste. Je bel. Dus dat van na dat hè, Sasa, Ja. na Bigisma. Ja. Maar de Lucenda, Ja. die op de smartphone, Juist. dat de dat kassen a app goe, Ja. dat luku disna meter stand Juist, phone. juist. Zo, maar dan want trasane ko lukete. Want dat mi teji de jongwang. En dem let op tap na Sasa Ja, pa tuurlijk, tuurlijk. Dat luku. O die son opo even is geen koina oso. Im cheerfire. Ja. Want Ja. dat kilowattuur long. Hey, Lloyd. Hey, Ja Lloyd. toch? Ja. Dem cheerfire. Ja. Fire die no defa no do fleti. Enough letting. Ja. Dat je bespaar fi pai moro weinig. Ja. Ano sa de brada? Sasa de. Maar als Sasa mga tijdens, maar zeiden meteen dat die aan meter stand door. En natuurlijk 175 je bel. Je aansluitnummer door, aan mij tegen zo'n periode. Ten je die door, het kan gebeuren, Ja. dat is zo, Ja. dat de man me gaan schatten. Ja. Of goed dat ik portapu. Ja. Met leg dus maar uit, ik Ja. portapu. Ja. Dan IBS'er, no man kon tegen meter stand op. Maar je kan se, maar die zijn een goe. Dat heb ik ba. Dat heb ik ba. Juist. Maar Dus dat de man kan checken. ja, maar ook aan hij stand, je stand. Ja. Kan je stand. Ja. Dus dan, if de man go goed dat 3 voor moe. Ben je een voorbeeld, ja? Ja. 3 voor moe, de man go importapu en in de jas stand door. Ja. Daar heb ik kost schatten. Maar nu, ik Luku asa no voor 400 kilowattuur. Ja. Ja, no, dan maar 400, 500 enzovoort. Ja. Toch? Dan, among zijn er die door, of die among zijn de man tik op, Ja. na 3-4 maanden, Ja. dan komt dat iedere 1400. Ja. A 1400 dat die. En dan wat verbruik voor wat moet ook. Nee. Nou, omdat de man schat de 3 moon, dat betekent dat het verbruik via de 3 moon plus awang. So, no me versta tori fi. Want mi sabi dat EBS Ja. is senwa SMS gio. Ja. Pe EBS e gi aan dat im gi in soort
sociaal categorieën van dong. Ja. Isabi toch? Ja. En dan leg je uit dat je den zoveelste lek van je taki bra Ruth. Ja. Dat je centimeter stand goe. Ja. Dus dat a correctie vindt plaats. Dus dat Direct. ino Ja. abasan tak im go labaka EBS. Juist. Im go kurutu. Fuman ko chisi hetsi. Juist. Op tak je pai tumsi furu. Want je beka doen. Want terasa na nga money. Natuurlijk. Dus je ook toe moest maken. Je huiswerk. Juist. En dat belangrijk. En daarom met dat toch, wat belangrijk is, van hier man, bel IBS op, leg er maar uit, want die meter staan door, dan moet tegen zo'n periode. Dat is ook belangrijk. Want dan je zeker, je paai wamung. Ja. Je zegt toch wamung. En dan zeg je, maar schat, uiteindelijk denk ik over rekenen. Nee. Nee, wanneer je die stand op, dat is zitten. En dat moet je tip door. Ja. Dat de man sabi probeert doen aan dat. Vooral nu, in een periode die spe aan subsidie en valuit aan het Ja. So, maar los daarvan, dat je op een pisif de potisma, echte potisma, Ja. die de ka grong, de man die de ta onder zeven Ja. trapu, dan a regering dat ook toe dat treffen een regeling, Ja. die desma dat die, Ja. Ja. fa de ka compenseren. Ja. Je verstaan? Ja, ja. Dus dat want dat sami even de regering het doen aan een soort subsidie afbouw die. Ja. Na allemaal moest leveren en bijdragen. Dat nou zo. En dat de allemaal leveren en bijdragen, dat doet land en kawan zee, Ja. dat we blij kiet. Ja. Je verstaan? En het is ook toe land die taki dat hier no if in een pai a slag. Ja. Dat kan gaan sociale zaken. Juist. Dat de mij lukken vast if je piu. Ja. Op pai a slag. Ja. Maar dan moet natuurlijk de moet lukken tractor ook toe. Fai Libi enzovoort. Ja. Alles. Dat is moet check. Ja, want me bedoel dat je nog even verdienen redelijk. Nee. Dat je ziet 1800. Ja. Je ziet longs voor ogen, vooral de ambtenaren. Ja. Je snapt toch? Dat je scatter aan money. Ja. Dat je gaat sociale zaak tak me wan Ja. jepi. Want de man kan usah you. Maar er gaat de man si 3 en 4 airco dape. Ja. Dat is op zich toch. Nee, de na kino Ja toch? man, no je piu. So, maar hier ja zo. Ah. Dus dat die luku de sandisi. Ja. Dat archi wan pok of jides ma wan ati. Ja. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Pretty little bird, and it's by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, "This is my message to you." Singing, don't worry about a thing. So, hier sa masara pop male sinyi na ondrofeni ina flueri alasane konen presi alasane kompung. Ja. Mambawa mata beteji me. Don't you worry about the soup because the potato is gonna be alright. Oké. Je verstaan dat je shitak no wo dora wa man en a padat ne me garap ino sap suma metak ino. Minister voor OW. Ai, a padat ne pri. Nee. Maar voor zo go da a padis na doorkijk en peiweri en verleden mi lees wan sant pama post wan tori. Ja. Dat contract tekenen na nga disi alas mama koluku. Ja. Transparantie. Natuurlijk. Ja. Van man is zeker van zaak. Ja. Toch amane techi. Nee, een regengebied. Regengebied, alles aan Vrees geen aanklacht. Nee, dat mag gewoon lukken toch. Ja. Ja, je play dat no dat pino mag go. Ja. En ik ga zijn voor weet je wat hoor in de tijd van a grandpa vita hier dat pino go. Anatori Zo. mio muto. Oh, na omo no. Da yere mio muno. Uboy uno goda pena pasi dati. Ina bus dape. A bus dapo uno gota cruzande. Brand net euro. Neti. Aha. Par boto go luku mio mangam tanta de let dape. Dus dat na sa de ma fesi be play. Ja, toch. Padis ne play. Nee. Nee. Amantak ik kan luku ala papira dape Ja. en in omschrift staan zomaar. Kon Nee. luku, dat kan schrijven. De Want kaskri. dan nodig alle de man. En samay do no. Ja. Amande bezig hasara maka kanal. Ja. Fa wakanga Ja, to. maar dit dape bezig, je no. Is dat dape eigenlijk de bote varen dape tussa. Dat is een belangrijk kanaal. Ja, Is dat ja. toch?
jaren Ano onderhoud. nooit de man crimen. Jongen sane gra in jongen. Faya karasani. Seku klarum. Alla so sanegro dape. Ja. Want misabete wan minister in de tijd, maar sideline even, hè? Ja. Wan minister in de tijd, amatak jongen wo krima kanaal, wo kri ook toe Boomskrik, dus dat zie. Ja. Maar dan unako nang wan poklen, unang ga or wo boto. Ja. At mi sabi Isa ba ya. boto ito? Mi saba bota. Ah, ini sa pa boto dat din, no? Aboto. Sam sa verdam. Verdwijn lekker duikboot. Wat dat mine siya moro. Want mi berika taki Nur Mohammed, kako breka boto. Abe ka gebruiken. Maar Ja. mano me berika taki jongen, pa boto dat din. Want Kan de man te kabote krinde AG favor. ja no. Dat kan. Want misabete a show be gina Boomskrik, wan he show. Wanneer show ya. A boto tape dan a boto serve krimasani. Dala santan doti. Met tegi jongen, dus daarom afvallig disi, as een afvallig. Af en toe tak over de Torah don, de vergiet het ook. Ja, de last de serve. De vergiet dat zo'n sande. En a boto dat met tegi eerlijk, mi be een bakken, maar mi is apago. A de no een favor. Ja no, zeker. Een favor a een bakajari voor man. Ja no, maar dat zei je dat. Ei krima man A favor. favor. Ja. Pede dok session. Ja. Dat is aan het. Ja. Dat mina me begrijp. Maar ja, a minister disi, het doet tratori. Ja. A man tak hier no, Saramaka kanel, dat pe kring. Ja. En dat is moeilijk, kom extra, dat alaji, Ja. dat we bakkeren. Dus dat betekent Dus pelaji, Wat dat die we kijk. bakker wordt Ja. die dus dat Ja. want taki ala de pondo, Ja. de bedrijf die daar sea kanari, Ja. isabi Ja. toch, dat de man Kan kan, gebruiken. wanneer bedrijf zijn ontwikkeling kan Ja. kon dat pe Ja. bakken, want Ja, ja. misap tak fossi, Huh. bijna alla samiri sa molen bij dat sea kanaal. Dat is burgerland toch? No, Ja. Dat is burgerland. Zo. toch? Ja. Dan je begrijpt dat van de man bakker ser na liba, Mhm. dat kan de bepaalde boto ook toe kapsako in Saramaka kanaal, gogo met Saramaka rivier. Alla net hoor dat die. Ja, je verstaat Alla net toch? moet dat kan go, want je begrijpt dat if grase gro. Ja. Ama no dipi. Ja, biji boy anga. Alla net hoor dat die. Dus dan je begrijpt dat je ama bigi Lucasens amoni. Ja, Je mag money voor begin doen dat. ja, Dan man met contact aan de Wereldbank. ja, Wereldbank tak oké, een project boom. Ja. Een boom project. Ja. Want je imle, je spot dat papier als je doet. nee, En zo maar je gaat kijken. jere no, desma omleg, desma san uit. Te you electeef you na basi voor een afdeling. Ja. Dan de man fi e woro kanga regenmantel na alleen ting. Mhm. Dat 5 mannen op mantel. Ja. Dat in omschrift gewoon ja directeur, ik moet 5 mantels hebben. In schrift je voor zijnde make you op de mantel van Odu. En als Sasa ne worko dat pa Wereldbank. Natuurlijk. Ja En toch? de man controleren. Ja, De man kan controleren. Ja, Want de juist. man heeft ook over 5 kolang aan 3 kolom. Nou, No. de man heeft ook over 30 miljoen Amerikaan dollar. na dala. Amerikaan dollar. Ja, En sa mijn kring, de man doen vanaf a sluis voor uitkijk. ja, Uitkijk. ja, Is dat bij uitkijk? Ja, toch? is dat bij, ja. Vanaf uitkijk de man ja voor komt Saramaka doorsteek. ja, Sluis dat bij. ja, Vanaf een gebied dat bij. Dus een hergebied dat bij de man kring. ja, En de man legt uit ook toe dat je, minister legt uit alle dingen, de grondsa de Sia kanaal. ja. Os tegen waarde. En dan je begrijpt, is dat a pisten dat bij, die alleen contranga, dan de grondserve Besungu. besungu. Omdat we asan bedoti. Ja. Wat er aan stroom. Nee, ja, nee, goed. Dus ik krima man, dat betekent alasan ego gewoon dat de man Dus kan dat ja, vastbakken. heb een vloed. Saramaka puskong, Ja. Suriname rivier puskong, Ja, ja. isabi toch je kentering, Ja, ja. isabi maar wat er aan het aanstok. Ja. Nee. Dus je begrijpt dat je, een minister is Luku tori, Mhm. en de man in een birti, priti ook toe. Ja. Want de man kan praten, dat de man is zeker dat je nou migrong stabiel, Ja, overstromen nou de, ja. want als een kring. Ja, en toeristische attracties. Ja, ik kan kan waar dit dat toe. bij. Ik kan Want waar dat bij. if je zit die tijger, Hey. ja, je hebt to je boot. Meneer, Isabi toch? Ik kan waar Dat is dat mij op Sawan Day, dat is mijn reata in Saramaka kanaal. Je rijdt met foto's. ala dit hoor. Meneer, kan je imagine? Ja, dus dat dat- gevaarlijk zijn, ja. Dus dat nog, dat met tegen maar zeggen. We regeren die zie, toch, en Luku en tori. En je begrijpt, zeker 10 jaar langs, maar dan 10 jaar. Akiriki no kring. Noti, adoti, atapu. Ja, maar- Mr. Ferre, ik me praxis tak jong. Awan vast fake up sa jangan wan kruyara not moro. Maar ja, want we berekenen dat de tijd van NDP, dat boto bij. Ja, Aboto. ja, Dat berekenen dat snel.
Maar de man altijd dangen de sandati. Als we op een terrein biorij toch. De man kan gewoon lo. Ik vergeet dat niet, jong. Ik vergeet dat Ik mag vergeten, no? Nee, terrein biorij. Ineens, alle soort sani. Jozef vader collega uit dat dit er zielen no. Collega uit vast van project bokken vallen. En dat pont boitanga de pres dat no bo sungu moro. We samasararia te duja. Saramaka no sungu moro. Dat is. Je verstand is not true want dat woro ke woro ko. Ik kan gevolgen. Ja. Alasan dape Ja. de man is strak bezig dape. En dat de journalismus ko. Niet dape de nego toch? De nega. Bepaalde of de nego. De man nego dat Nee. De man lugo negatief tori. negatief. De ala de tora de man. Ja. Ik grauw toch? Want asani penem nak de in de fesi. Dus dat. Wan beetje klap de chis in de fesi anga penem tori. Dus dat dem suku want er asani. Maar de no durf go want no desaptaki na minister transparantie Dus dat. dat. En de minister op Santoki nesi. Ja. Santoki taki me orko ja volk. Uiteraard. Amata. Want ja wan mi jere wan koso tak wan man skrif wan sani tak a president disi ane Luka Beneland. Ja, no? Waka. Ja. Ere no, sa regering die struma sa Gambo, sa misabi. Ja. Ala de dorpu in a binnenland. Ja. If je sang zonnepanelen doet dat. Dat hawang. Dat awang. Dus dat want ik ka charge telefoon. Ja, alasani. Alasani. Ja, alasani kan Mooi pot. zo. Want mi jere heel binnenkort binnenland tot je sa internet doet. Ala de to dat is. A glasvezel Ja, sani. ja. Bueno. Isap na Kabalebo, Wan bakkerij dat hè. ijsfabriek dat. IJsfabriek dat. Ala de to dat is. De sipali wini. Ja. De machisi machine fu me woroko grong. Ja. De machis machine fu me gotro irrigatie. Ala de to. Ala de sandati. Ala De de machisi saba molen. Ja. De man kan mek de kwak bakak saba. Ja. Ala sani kacharka foto. Ja. Sabito. Want in begrijp de man tak de sansi. VAPB ja aanzetten bad. Ja. Tijdens verkiezing. Mhm. Dat is maar bij prani dat VAPB niet meer af. Ja. Maar dan nou dat VAP niet meer af. Ja. Maar dat jongo zoeken afnemer, want je a productie. Ja. Na lek van de man e producera ni keri, a lazy, dat de ai kong, de man ab de ser, de bay man jasa foto. Na so you serf moet zorgen dat je ab je bay man jasa foto. Dat we jouw eigen product, Dat is. isabi, en dat belangrijk. Ja. Dat na zo. Maar ja, maar sa Gambo. Maar je ziet ook, ik zei dat je toch, je hebt je eigen product, maar je ziet dat wat parlementariër. Ja. Je ziet dat van mijn pranio. Dus ator dati. Hey. Bra Ruth wa yarte isaptak mangai bego film Hoe man. wil ja? Hoe wil film? Dau no be ma erkennen man. Nee. Want u berika takui wo komite na goro a modelek biji aya Hey. tak na mi gronja en zo. Nee, maar dat doe Luku moro bunam tak na masera yogi dape Na Euroko. Euroko. Ja. Lek parlementariër. Lek parlement, want eigenlijk van mijn tegapjes Amoni dape. Amana afdwing. amana afdwing. Nee. Maar je ziet dat nou een man, Ja. hij is een voorbeeldfiguur. Ja. En daarom ik de no lobbing. Ja, die. Want de no lobby de san samen taki dat de mij suku alasani. Ja. We jere no. If me bijvoorbeeld me ote you want torti do max sabi. Mi ma be pran grom. Mi ma be bron korofaya. Da mi ma pe u abnono a famiri. Abnono. Ja na occuper mi ma be occuperen. Ja. Isabi tok abe teken. Maar productie bij biji. Ja. Dat we landmeter dunant kon dat shi. Dat de man pour me ma. Dat landmeter dunant tak vrouw Cairo. Mi is zorgen dat me mek dem af mi marcha gronji. En ben de kortste keren mi matchi sa beschikking. Ja. Ti de gram chife abuan piskoro. En de Euroko niet trap. We woroka tapu we prani en miserve. Pranda petu. Natuurlijk. Je verstaan. Dus van Masra Yogi edu en Tori. Ute kwa voorbeeld na Ja. man. No te kos amang. Ja. Ute kwa voorbeeld dat go do. Want je shi dat die Lucas Sanik moto ni keri. Ja. Saramaka. Koroni. Wan bigi deel voor Wanika. Maar zeep sa de tra. Jongen, me sarif takasanya. Maar daarom UNOFA programma die zien we zo bepaalde beelden. En het in het parlement, Ja. of jouw valk positie, of je nou meester of dokter zijde, Ja. intrusie aan hoe naar ook toe. Im de Dat bezig. betekent dat je op Chimonisa en rest, ik kan spaar ook toe. Ja.
En daarom weet ik altijd, Mr. Gambo, je taking. Ja. Toch? Trujano go nagro. Dat die loopt taki. Ja, mi lop taki, omdat me doen tuto. Ja. De silek voor de ja. Je verstaan. Dat temik moto ja. Dan gwa oso. Dan me blop cheso. Ja. Dan me go trus man in agrong. Me go make myself economisch weerbaar. En me benut alla vierkante meter. Ja. Isabi toch, voet napu, voet tak dat ai mina wan jaja sarnaman. Anga yari samabi. We unde jong wang. Volg haar voorbeeld. Dat mek moeite. Isabi toch, en minen na masar dignity. Gambo. Je hebt dan taking, alla lisi samde, tap radio, televisie, tap jere, uno trove doti, tap strati. Hoor je kondere kring. Want tere, vooral netjuru, je in Paramaribo. Netjuru, Ja. dat is van kring. Kring, je rijdt maten, adoti. Dat betekent na onlekser naman et dota presi. En we actionen vanuit dat programma die zie, no trove doti. Hoor je kondere kring, dat kan tak minonser naman. En met dat grand tangi, te wantralis baka. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't